Ja! Haha! Klasse zaken. Nou ja, we zijn beide op de kant van het huis bezig, dus we kunnen heel leven met het hoor. Dus is dit kaart, ik net. Ik ga de hier. Nou, eerst maar even om een sapje. Dat ligt het met. Je moet erop rijden, jongens. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Waar ben we hier nou? Beert? Waar ben we, Beert? Voetbal. Voetbal, ja. Ja jongens, het is weer Safir. Zaken zien eerste wedstrijd na de zomervakantie en ze maken het zien. Dragsterboys. Nee, Sinne. Oh, de Sinne. Oh, dat is de mannen hé, daarachter. Zie, dat is de Sinne en dat is de mannen. Is dat net nieuw? Ja. Ja. Dat is Nanne Ja. en dat is Sinne. Juist, ja. Ja, dus hij had een eerste wedstrijd thuis tegen Dragsterboys. Ik ben heel benieuwd. Hij zit nu in de JO10. Dus we zullen zien hoe het gaat. Let's go. Via het net abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bij mij! Bij mij. Hoi, hey. Zaken maar beginnen, hé. Zullen we eens zien hoe het er altijd nou wel kan na de vakantie? Hey. Marieke. Netjes. Aannemen en kijken. Zit het weer in de kooi? Oeh, Ivan. Ja. Oeh, is het... Ja, kom op zo. Ja! Haha! Woe! En nu jullie weer. Klaar. Toppers. Hoppa. Trog in. Goed zo. Kom op, Ivan. Kom Ivan. Oei, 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 oei. Klasse zaken. Oei. Kom op, Ivan. Kom maar, Rieke. De eerste helft zit erop. De oorploeg is wat sterker. Nevens mij zit het nog draaien in. Maar ze spelen hier wel goed. Het is ook weer de eerste keer. Ze kunnen zien dat ze wat inkomen maken. Maar ze is ook wel dat ze groeit binnen. Dus op naar de tweede ronde. De tweede helft is inmiddels weer begonnen. Beide teams hebben weer een goal gescoord. Het is best wel spannend, jongens. Nog krit! Goed zo. Zaken. Ja. Hey. Jammer, jongen. Jammer, jongen. Hoppa! Klasse, Marieke. Nou, zaken. Je hebt net wel, maar je hebt wel heel goed spelen. Hoeveel is het worden? Dus kijk, zij draaien achter en de vandaag sporters die hier het behouden, die draaien het zien. Oh, nou dat leeuw ik net zo vol. Dat leeuw ik net. Nee, het wie wel pittig, maar ja, weer een leuke wedstrijd om te zien, lekker waarde bij. De lidjes zou hun nek van maken. Zaken zwitten en dan gaat het goed zien bij. En hoe die in de nee is kwam het? Ja? Goed keurt? Mooi. Ik word goed erin. Heel goed erin, ik zeg het, ja. Nou, wij zullen op naar huis. Jel kreeg ze vanmiddag even om het huis dwanen met van alles en nog wat. Zakenbord vanmiddag met Milan, dus ja, de dag is nog net om. We gaan naar huis. Nou jongens, ik heb inmiddels alles skeurd, plamuurd en nog een keer skeurd. En ik zal nu even met een sapje alles aannemen. En dan kan de groenverven erop. Zaken is ontbordje met Milan. Die ben naar de theatertuinskerpen. Nou, ik krijg dit goed. Eerder lijkt nog even te koersen. En Jelke is met de oprit waan. Ik zal daar eens even heen. En we zijn, het is zo lekker waar. Dus misschien kunnen we jongen even barbecuen. Dus ik zal zien dat ik die serre nog even in de groenverven krijg. En dan maar even een barbecue speelt, dacht ik zo. Lijkt het me een goed plan. Ja, jasje. Hallo. Nou. Yes, kijk Ben, valt daar. Goed volk. Nou ja, uw oprit weer nog heel wat een chaos, want er moest nog een kabel terugheen, hè? En nu maak je hem een beetje... wacht eens even, hè? Zo. Nu maak je hem weer een beetje netjes, want uiteindelijk wil we wel een oprit. Maar ja, dat moet even dat er naar je kapot er is en dat het huis clear is. Dus dat wordt nog even, we zijn wel graag wat zicht even netjes. Dus maar eens even zien.
Alles mooi rjocht. En het idee is om hier nog een karten te stelen. Is dat een boorder of een bak? Een boorder. Het waren mij wat blomkes, dus dat hier onder die 2 ruutjes terugkomen. Dat is het idee wat, hè? Nou ja, we zijn beide op de kant van het hoers bezig, dus we kunnen hier leven, maar het zie je. Dus is iets kaart, ik net. Ik had geleerd hier. Het zwet, guts, muur, al ik al je stof dat dan weer onvers plakt. Leuk. Nou, succes, hè? Ja, dat werkt. Hoi. Nou ja, we zijn beide dus mooi fanatiek dwanen. Heerlijk even. En ik wil jou het net 2 keer terug de Rijn het hoers injagen. En ze hadden de komende dagen en weken, zei ik nog heel mooi waar. Dus ik kan echt nog even erop pakken. En ik geef op per hoeken. Dus ik ga nu de hele hoeken van de serre dingen. Dus skuren, plamuren, skuren, groenverven. Hey hoi, buurman Chip! En dan, als dit dan klaar is, dan ging ik naar de volgende kant. Dat het een beetje met ons, nou ja, dat lijkt het al je saïpen en bleert wat het skuurt is, dus dat boek net. Dus echt per hoekje wat. Nou, zo wat. Ja, sapje. Alles even. Oh nee. Nou, eerst maar even om een sapje. Dat ligt het met. Ja, ik even verder. Nou, en ondertussen ga ik maar een goed hydrateren. Want het is hier smoorhiet. Maar ik ga alles keer. Nou, en de man die zal eens even een poging doen om te suppen. Nou, ik ben benieuwd hoe lang je hem droeg bleef, jongens. Wil ik een peddel houden? Tja. Nou, elke hier. Nou, kan het je een hol nog slaan. Nou, heel volle willen, man. Zet hem op. Dan maak ik deze. Nou, zet hem op, hè. Succes. Nou ja, jongens, en het leukste zo werd er nog hier in voor. Vind je hem, hè? Het is mooi waar. Hier nog net. Oké. We pakken maar nodig snoeien. Hey, we lezen oerplantjes en rijtsigaren. Je kent er haast naar in mijn jongens. Dat is supergoed. Ja, gaat hartstikke goed. Oh, oorkant even een peddelje zaken, een beetje. Nou kunnen we stingen, jongens. Ik ben benieuwd of dat lukt. Voetjes een beetje hier, een beetje breed staan. Ja, sje. Toppie. Hoe dat je krijgen wordt. Oh, dank je zaken zijn kant. Geef me door de Rijn, jongens. mooie route hij met zo. Oh, echt? Nou. Oh nee. Zet hem op de kant erin. Jongen. Oh, het is hier koud. Kijk, hier is het skaat. Doei. Die kant op. Nou joh, je mag de smaak goed te pakken. Dat is hartstikke best. Goed team. Ah, goeie. Of je me... Kom maar bezitten bij de geiten. Goed, hartstikke best. Hé, nou maar wat plat op het buikje, want anders kom je er net onder terug. Ik help je. Ja, ga maar lezen. Lezen. Ja, ben ik er klaar voor? Ja, daar ben je. Tada! Voeten een beetje breed, dan kunnen we wel balans. Ja, zo. Hey, dat zie je het. Dat zie je het. Wiebeli weer zaken, wiebeli. Hey, dat is het waar. De peddel.
Meisje, ik heb er haast bij. Dat is 1. En dat is 2. Joepie! Ah, lekker man. Net. Ja, stoer, ze hadden wel vast. De jongens hadden het er weer heel goed aangebracht. Wij zullen even voor om naar huis. De school mij, golfkerken mij, op naar huis. Vind je het leuk, jongens? Ben ik een beetje wierd worden? Zeg ik een beetje naar je taal, hoe we net hoe het grind te rijden. Ik rijd wel wat naar voren. Even zien. Ja, stap maar in. En dan het bandje doen. Oh, Hendrik, dat werd wel droog. Nou, en de jongens treffen ze mij direct nog even zwemmen. Nou, ja, dat is wel wat fris. Nou, zet hem op. Je hebt wel lekker zwemmen, ik zal even dwalen. Wat is er op hem, oké? Zaken. Wat is er op hem, oké? Hier is het wel een beetje. Oké, man. Oké. Zo, jongens. Nou, je wordt een hele ruk ding. Ik hier eigenlijk de scène nog wel in de groenverven zetten willen, maar ik zit er volop in de scène. En ik ga nog wat tiert vergriend met de jongens in het theater. Maar wat weer dat allermachtigste mooi. Wat hadden die jongens hun vernuren en ja, nog lekker zwom. Wat wil je nog meer? Dus dat is eigenlijk volle wichtiger dan dat ik dat in de groenverven zetten ha. Dus dat maakt maar eens even een keer dat het iets cooler is. Of iets meer in het skaat. Want dat is nou net een succes. Maar ik ben heel erg tevreden met wat ik body in. Hier kan ik al net verwachten. Dus best gedaan. Jelke is ook zo goed als kleed. Dus die moet de brul op. Ik zit me even afspelen. En dan heb ik een barbecue spul op. En dan gaan we lekker barbecue maar zo. Heerlijk. Nou zin in. Hey, ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen via het net. De chill te downloaden van die tablet als telefoon. Want naar je vlog. Hey hoi!